Want uit onderzoek van Eén Vandaag en Omroep Friesland onder 950 Frieske deelnemers doch blikken dat 85% vindt dat de omroep belangrijk is voor het instand houden van de Frieske taal. Dat vindt ook het Friesk Boenom Utens. Daarom gaan ze brieven schreeuwen naar Den Haag. Maar wij moeten wel eens lood jaren leden, want het gaat net vanzelf in Den Haag. We hebben het idee, ze vinden het maar lastig, die tweede Rijkstaal. In Friesland van altijd wat hoors. En dat moet eigenlijk verankeren worden in de wet. En daarom proberen wij dat in de mediawet opname te krijgen. Het Friesk Boenom Utens bestaat uit 20 Frieske krieten rondom in Nederland die het weer de hechtje on het Friesk. Want wij houden ons dwaande met een cultureel aanbod van muziek en toneel en lezingen en jongerij en dergelijke. En die heeft eigenlijk het Frieske nijs en de Frieske cultuur aanbod daar heel duidelijk bij. En dat willen we graag thuis ook ontvangen kunnen. Het boom vindt het raar dat de omroep net overal te ontvangen is. Afhankelijk wat je wijn kent, de ene keer kun je wel Omroep Friesland krijgen. En als je in het gebied zit van een grote kabel, dan kun je het net krijgen. Dus het is een beetje willekeur van de maatschappij. En wat vindt het boom verder nog opvallend in de enquête? Als je het al of net een goede zaak vindt dat de meerschip yield besteedt voor Omroep Friesland. En 80% zei dat is een goede zaak. Dat vind ik een heel heeg percentage.